Het is maandag 23 februari en on tafel bij de Sportcast 2 Geerts en record international Sherida Spitsen. Sherida, mooi dat is de best. Door schreeuwst onderin de baan historie. No, je het ook, want dat is de eerste vrouw op deze Sportcast-tafel. Hoe is dat? Oh, nou ja, dat is wel mooi. Dat de eerste en hopelijk niet de laatste keer dan. Nee, ja, dat is wel leuk. Dat hoop ik. We hopen dat er vaker komen wordt. Ja, zeker. Jelle, hoe is het voor het eerst een vrouw en wat voor vrouw aan tafel? Een enorme eer, maar daar komen we direct nog wel even op rond. Ja, Geert, voor jou? Ja, ik onderschreeuw dat absoluut. Ik ben fan van Sherida en ik ben geweldig dat ze hier is. Dat onderschreeuwen wij alle jaar. We binnen weer met een grootvolle en nagelnaaie aflevering van de Sportcast. De spelers van PSV binnen beslist geen superhumans, salit Jereveen in de eerste helft te Sjen. Doch is de onsteend landskampioen een maatje te grut. En Cambuur spelen voor het eerst zo'n 2 man weer een thuiswedstrijd. En mijn dank aan Jort van der Zanden gingen de fans doch tevreden naar huis. Mijn naam is Ander Faber en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Met je missie opbouw bij Cambuur boven speelt hem 13. Galvazon is het RKC dat profiteert. Het is RKC dat profiteert. Nou, Jereveen kan profiteren. Nee, veel te moeilijk. Omhaal, doelpunt. Ho, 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 ho. Wat een mooie goal. Wat een mooie goal. Lasse Douras. Ho, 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 ho. Komt er vast zet. Oh ja, die waait erin. Die waait er in één keer in. Was Drieget van Cambuur de eerste nederlaag in het Kooistadion. Zo'n 20 december 2024. Saibari, Perisic, Basset, ja, doelpunt goal. Is dit de 3-1? Het is de 3-1. Wat een doelpunt van Oosthoorn. Oi, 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 oi. Van der Sande, ja! Jotje van der Sande redt een punt van Cambuur. Maar Jereveen had er echt bezocht een wedstrijd van te matchen. En eerlijk is eerlijk, dat is echt wel slagen. En om tafel Geert van Thun, Geert Jelle de Vries en ja, ze zit er echt record international Sherida Spitsen. Welkom allereer. Sherida, best wel wat hoe de teleurstelling hinnen? Ja, wel een beetje. We speelden op zich wel aardig, maar goed, als je dichtbij wil komen bij Twente, dan hadden we moeten winnen. En die mogelijkheden hadden we, alleen het is helaas niet gelukt. Ja, want je speelde juster 0-0 in FC Twente. FC Twente stiert Bob on. Ja. Je stiert een zo'n efter, maar je wedstrijd minder. Had je hem nog serieus het geloof in de titel? Of is dat na juster wel een heel stuk dregen? Nou ja, kijk, als je realistisch bekijkt, kijk, zij krijgen nog wel ook wel pittige potjes. Dus we hebben nog wel 7 wedstrijden te gaan. Maar goed, aan ons is het gewoon om onze wedstrijden te winnen. Dat moeten we eerst doen. En dan kan je pas kijken naar Twente. Maar het wordt wel lastig. Maar ja, dan moeten we voor plek 2 gaan. Want dan hebben we ook Champions League. En daar gaat het uiteindelijk wel om. Ja, dat is ik zo. Ja. We gaan nog te bepraten wat te denken van die boek. Hij lijkt hier op tafel. We het morgen presenteren. Open kaart. Schreeuwen toch voormalig Ljouwte Counterjournalist Peter van der Meren. Daar hebben we het vanzelfs over. Het gaat echo de spitspositie bij Jereveen. Bij Cambuur, daar kunnen we wel wat over zeggen. En nog volle meer. Maar we beginnen vanzelfs hier binnen het Wend. Mij? De stellingen? De stellingen, ja zeker. Ja. Sherida, de eerste is voor jou. Oh. Een boek om jezelf. Ik vind dat ik dat verdien je. Ja. Geert, het is spietig dat Sherida net meer bij Oranje zit, want qua niveau jet ze daar nog thuis. Absoluut. Geert Jelle, Lasse Noros had het Shell litten, dus als Dylan Vente weer fit is, moet Noros gewoon steenbleeuwen. Die eerste 2 wien ik zag volmondig, dus ik vind het mooi dat er nog wat twijfel is. Deze is wat moeilijker, vind ik, hè? Toch zeg ik ja. Toch? Ja, Nora Steenbleeuwen. Geert, Jort van der Zanden had het Shell litten. Die maakt in FC Eindhoven, die is die gewoon in de spits. Ja, het weer een geweldig doelpunt. Maar een beetje minder geluk hier die ik op het parkeerterrein van de McDonald's zijn gekend. Maar vooruit, het weer een geweldige goal. En op een geweldig moment. Dus hij mij Steenbleeuwen. Hij mij Steenbleeuwen. Geert Jelle, mooi die wettenpatten. Maar Sherida Spitsen is toch echt het grootste uithingboerd van Snits. Jazeker. Allereerst maar ja, jongens. Dan eindig je met Sherida. Ik vind wel wat van spelers die te let komen, want het is mij namelijk nog nooit ook aan. Dat is niet waar. Nee? Nee. Toen was ik wel te let West. Ja. Wanneer wie dat? Ja, dat was echt toen ik een stuk jonger was. Toen moest ik naar het district. En toen hadden we nog de route hadden we op papier. Dus niet met TomTom. Zo oud bist al? Ja, zo oud ben ik al. En toen stonden we in een woonwijk in plaats van bij het voetbalveld. Dus toen kwam ik te laat. Dus dat vond ik niet leuk. Toen speelde ik ook niet het eerste helft. Dus
Daarna gebeurde het niet meer. Nee. Nee. Is die in die profcarrière ik wel zo aan? Bij een bespreking of iets? Nee, niet dat ik zo 1, 2, 3 weet. Nee. Nee. En ik hou er ook niet van, hoor, te laat komen. Nee, ik zou zeggen, Doliet is Nee. meer wel in die is strikt van de afspraken Ja. op die het. Op tijd en ja. Ja, Sagaritis en Rivera kunnen dat net zeggen, want die kwamen te let voor de wedstrijdbespreking voor de wedstrijd in PSV. Geert Jelle, is Hoe het hebben ze terjocht? dat voor elkaar kregen? Want ze zitten dus in een hotel in Den Bosch. Ja, En dan praat je over om, ik pak maar bij 5 uur bespreking. ja. Wilt ze Dan binnen al in dat zit hotel, in hè? hetzelfde hotel. Ja. En je dan verslipt of wat doe je dan? Ik vind het wel een Ja, bijzonder ik heb verhaal. de ins en outs ik nog net gehad, maar het is wel bijzonder, ja. Ja. Want iedereen rent natuurlijk naar die rondte werd dan die bespreking Ja, is. leuk. En dan missen de ingewikkeld. twee, ja. Maar zaten ze ook bij elkaar op een kamer, of dat niet? Dat weet ik Ja, net. dat weet ik net. Nee, Of hebben ze aparte kamers? Ja, dat kan ook. Ja, dat ken ik. Ik heb geen idee hoe ik zat uit Jereveen. Nee. Maar ja, de trainer Koen heeft maar oors. Hij moest, Ja, dat doet hij gewoon goed kleren. hij moest stand houden, want hij had jeder die in mijn vent het er maar neerzetten. Ja, Dus hij kon hij ook kon net oors. Hij kon net oors. Hoe vervelend is dat? Dan makken ze een plan voor een wedstrijd. En dan binnen een keer 2 beërge basisspelers die er net binnen. Hoe vervelend is dat? Ja, is vervelend, maar het is prima dat het in PSV is. Want? Nou Ja, weet je het dan net. dat is een wedstrijd die je 99 van de 100 keer verliezen. Dus laat het dan maar gebeuren. Ja. In plaats van het een concurrent straks na een week thuis. Ja. Dus Ja, als het zo besjust inderdaad, dan koert weer wat laaien. Geert, wist toch voor nu hoe Jereveen en PSV in die eerste helft de partij bieden? Ik vond het geweldig. Dit is hoe het je het dan met wammatten. Want ze hebben die bekerwedstrijd spelen. Dat was eigenlijk een aanfluiting en dat was slagbank. Nou, nooit weer doen natuurlijk. Dus dit vond ik mooi. En ze gingen fris van de lever van start. Kozen, prachtig Ja. doelpunt. Echt een mooie goal. Jongen, kom op. maar ze Hij winnen ervoor ik wel ambitie behoudender, hè? PSV. Nee. Of Jereveen bedoel je? Jereveen, ja. Nee, we zeggen hier in de Die naïviteit. wie wat realistischer dan die orenwedstrijd. Ja. En daar mag ik wel horen. Als je als trainer van, als we nog weer het mensen hierin, dat gaan we net wel. We gaan toch even zien dat we het op een andere Ja. manier. Maar ze durven ook eigenlijk altijd wel te voetballen, Heerenveen, vind ik. Tegen welk team dan ook. Ze willen wel voetballen vanuit achteruit. Ja. En soms moet je wel gaan kijken, oké, maar wanneer doe je wel wat? Maar Ja. ik hou er wel van. ook Altijd wel, de ja. manier van spelen, welke spelers er ook bij Heerenveen zijn. Ze willen altijd voetballen. Ja. Maar de positie op het veld waar je dat doet, Ja. of je doet het op de helft van de tegenstander, ook de verdediging. Ja. Of je zakt ietsje meer terug, dat je elkaar iets meer kan helpen. Ja, mee eens. En dat wie Novel vond ik wel het geval. Dit Ja. geval. Keeper Bernd Klaverboer die leidt even uit hoe het Jereveen nou krijgt wat oorspelen. We kijken hoe die lange Noor aan. Dus hij kan heel goed koppen. En met lange bal is hij wel iemand die we vaker hebben bezocht. Vorige wedstrijd in PSV. Ja, wie het meer van achteruit opbouwen. En nou ik wat directer. En om de tweede bal vlucht ze natuurlijk. Die rondom hem vallen. En ik vond dat we dat wel goed in. Vooral de eerste helft. Daar toch je PSV dik moeilijk, denk ik. Ja, het verschil zie je het hem in die wat we kregen al zijn. Jereveen dat bezocht net ten alle tijden op te bouwen. Het verdieren een volle leger op het veld. Doos zei het goed dat Robin Veldman realistisch is en hem onpast. Ja, ik vind dat wel een kenmerk van een goede ploeg. Die zich ik een beetje onpassen kan aan het tegenstander. Zonder daarbij je eigen manier van spelen hoe woord te gooien. Maar ik vind wel, je moet ik naar het tegenstander zien. Ja. En we hadden die discussie wel eens wel mooi van Persie. En die zei van, ik heb 11 spelers. Ik speel zat ik het heb wel. Ja. En ik hou nergens rekening mee. Ja, dat vind ik net een goede trainer. Want een trainer moet ik nou oren dingen zien. Nou, en ik vind dat Veldman nou het goed. Want maar een beetje geluk in zijn puntje herkennen. Zeker. Ja. Omdat ze echt wel, ze vieren dat echt wel heel goed uit Ja. in de eerste helft. Maar ja, ik kom weerom op de veldbezetting, zeg ik hier vaker. Want die tweede goal, dat wie die lange bal van achteruit. En die hier, de middenvelder hier hem die miste die bal. Linde. Maar de voorzet van Heerenveen, weet je hem, die kwam van de linksboet nou. Weet je hem wie die joeg? Nou, dat zal Petrov dan West wezen. Brouwde. Brouwde. Ja, van de links. Brouwde. Ja, de rugsback die joeg de voorzet op linksboeten. Dus die hele positie, ja, ze winnen weer compleet uit elkaar. En dat vond ik echt jammer. Dan denk ik van, potverdikke, leer daar ook even van. En dat wie wil die twee in. En ja, toen de wedstrijd gebeurt. Ja. Sherida, hoe zou Sto dit oplossen als de trainer van Jereveen Wiedest? Hoe zou Sto dan naar Eindhoven, naar de onsteend landskampioen te gaan?
Nou ja, je kan natuurlijk wel altijd je eigen spel willen spelen. Maar je moet wel kijken naar waar PSV goed in is. Nou ja, en dan moet je wel willen en durven aanpassen. En je kan dan heel eigenwijs blijven en je eigen spel blijven spelen. Maar dat is ook niet realistisch. Je moet wel realistisch blijven in je plan. En ik denk dat Heerenveen dat aardige, wat Geert Jelle ook zegt, hebben ze top gedaan. Alleen ja, dit zijn wel dingen. Ja, je moet wel altijd kijken naar je organisatie. Dat die intact blijft. Met name tegen toptegenstanders. Want die in één omschakeling kunnen ze gevaarlijk worden. En dan heb je ze zomaar om de oren. En dat is niet wat je wil. Nee, ik veeg het dit daar, omdat eigenlijk toch wel min of meer in de sterrenskreunstje dat ze ooit trainen was, toch? Ja, dat is wel wat ik graag zou willen. Ja, ik heb UEFA C en B heb ik al. En A moet ik nog halen. Maar goed, dat moet wel als ik ben gestopt met voetbal. Omdat het anders... UEFA C, B, A. Dit moest even nu lezen. Ja, het is nu VC. Het is nu andere VC2, VC3, VC4. Dat is nu allemaal anders. Maar het is UEFA, dat zijn die trainersdiploma's. Ja, UEFA C en... Begin je dan mee UEFA B en dan ga je UEFA A en dan Pro. Nou ja, dat is eigenlijk wat ik wat ik Zit doe. er verschil in tussen de mannen en de vrouwen? Nee. Die papieren mengeliek? Ja. Dan maakt dat soort een mannenteam trainen maar. Als die... Ja, maar dan moet je wel Pro hebben. Ja, dat is die heegste diploma heeft. Dus de Ja, heeft er de- 2 en dan mast nog 2 Nog 2. diploma's. ja, zijn. en dan wel. kan ik, als ik dat wil, dan... En worstelt dat? Wat Nou ja, lieken die dat? kijk, ik heb wel de ambitie om trainer te worden. En het maakt mij niet zoveel uit waar dat is. Of dat nu bij de vrouwen is of bij de mannen is. Ja, voor de mannen lijkt het me ook gewoon een uitdaging. Ook omdat ik zelf wel direct ben. Ik ben wel duidelijk. Het lijkt me ook leuk om dat mee te geven. En ik weet wel dat dat anders is. Een vrouw voor de groep, weet je. Daar zijn de discussies wel over. Maar uiteindelijk gaat het wel om de kwaliteiten die je laat zien. En natuurlijk, het moet wel bij je passen. Ik denk ook niet dat iedereen dat zomaar even kan. Dat geloof ik ook niet. Maar ja, die ambitie heb ik wel. En ik ga wel zien waar ik uiteindelijk voor sta. Welke groep ik heb en welk team. En of het nou man of vrouw is. Maar ik heb wel die ambitie. Maar je moet ergens beginnen. Ja, dus dat... En dan moet je denk ik snel Ja. daar goed binnen. Ja, precies. Nou ja, dat Safir ben we nog net. Nee. Nee, Maar hoe is dat die opbouw naar het trainerschap dan? Ja, maar wel rustig. Kijk, ik hoef niet gelijk dat ik nu zoveel interlands heb gespeeld, dat ik denk, nou, ik ga gelijk wel bij Ajax 1 man aan de slag. Absoluut zoiets, niet. ja. Zo denk ik niet. Wel gewoon rustig opbouwen, meekijken. Misschien eerst assistent zijn ergens en vervolgens dan zelf hoofdcoach worden. Kijk, dat is wel hoe ik het voor me zie. Ik hoef niet gelijk, boem, er te staan. Ik wil gewoon rustig dat pad bewandelen. En dan zie ik uiteindelijk wel over een paar jaar waar ik dan sta. Wat ik wel interessant vind, in die boek, ik zei het, Wesley Sneijder, Record International van de Malje, een vriend van die, die doet eigenlijk min of meer de oproep onder KNVB van maakt je nou een soort maatwerk voor gevallen als mij, als Sneijder en als Sherida Spitzer, Record International, om dat je hem net 4 jaar en hele jaar nog totaal on die opleidings voldwam. Wat vies jou? Nou ja, kijk, voetballer zijn is wat anders dan trainers zijn. Kijk, dat weten we allemaal. Het is een heel ander vak. Maar kijk, er niks voor doen, dat kan ook niet. Je moet wel dat doorlopen. En maar een beetje maatwerk leveren. Kijk, dat gebeurt nu wel bij mij. Ik heb natuurlijk CMB gedaan. Kijk, Wesley had dat niet. Dus ik heb wel al wat gedaan. Ja, ik denk wel dat je met elkaar kan gaan kijken. Oké, maar wat kan je nu al goed? Dus ga je bijvoorbeeld een test doen. En dan ga je kijken, oké, wat heb jij nog nodig om tot die opleiding te komen? Niks doen, dat kan gewoon niet meer. Omdat het trainersvak is echt wel een vak op zich. En nu is het ook veel meer manager geworden dan alleen maar de pionnetjes uitzetten. Dus dat is ook wel wat je leert. Maar ja, een beetje maatwerk leveren, ja, daar ben ik het wel mee eens. Het is een discussie van alle tijden natuurlijk. Ja. Want ik kan me nog herinneren dat Willem van Hanegem echt nooit de cursus moest. Ja. Dat zei ik die man helemaal net zitten. Want dat weer natuurlijk een dwarskont af alle letteren. Ja. En de eerste vraag die hij kreeg na afloop van zijn eerste cursusdag. Dan Willem, heb je nog wat opgestoken? Een sigaret, zei hij toen. Ja, ja, precies. Legendarisch natuurlijk. Ja. Dus dat wie echt net een succes. Nee. Hij Maar heeft het wel helle trouwens, ja. Daar heeft er wel expecteren daar maar Jan-Dirk van der Zee, de directeur van de KNVB. Toevallig ik uit Friesland. Oersan, maatwerktraject, om het zo maar te zeggen. Ja, niet zo specifiek met Jan Dirk, maar wel met Nigelo gehad. En nu heb ik Nigel ook, de Jong, de ja. technisch directeur van de Ja, KNVB. en nu heb ik wel contact ook met de mensen die daarover gaan. Nou, nu heb ik ook
een programma gekregen waar ik een opdracht kan maken. Kunnen ze kijken waar ik nog hulp en sturing in nodig heb. En dan hoef ik niet meer helemaal dat intakegesprek te voeren voor het toelatingsgesprek. Dat hoeft allemaal niet meer. En dan kunnen ze kijken waar ik sta en waar ik nog hulp bij nodig heb. Nou ja, dat vind ik alleen maar goed. Dus ze zijn er wel over aan het meedenken. En ik denk dat dat alleen maar goed is. Als je uiteindelijk ook roept van we willen meer vrouwelijke coaches hebben. Ja, dan moet je ook zorgen dat je een beetje hulp biedt. Wie A zegt, moet B zeggen. Zo is het. Ja. Ja. En gaat het dan specifiek over dat UEFA A, dus dat INA heegste diploma, of over UEFA Pro, dus maar het diploma bij mij is echt haattrainer weer kerst? Ja, maar je moet uiteindelijk eerst ook wel ervaring opdoen als je UEFA A hebt. VC4 heet het nu. En uiteindelijk kan je dan wel richting pro. Maar goed, dan moet je ook wel... Anderen moeten nu ook een toelatingsgesprek doen. Ja, het is... Kijk, als je kijkt naar de trainers in Nederland... we hebben wel echt goede trainers. En als je kijkt naar... Ja, en dat heeft ook wel te maken natuurlijk wel met de opleiding die er wordt neergelegd. En uiteindelijk moet je je eigen draai er wel aan geven, vind ik. Ja, je kan alles vanuit het boekje gaan doen van de KNVB. Maar uiteindelijk ga je je eigen stijl toepassen. Wat vies ook, Jelle? Spelers als Sherida en Wesley Sneijder, record internationals. Verzin je die maatwerk? Of maat die gewoon mij in het traject wat voor iedereen geldt? Nou, net wat voor iedereen je hield. Ik vind wel dat, wat Sheride ik zei, dat het nodig is dat je die opleiding terugrennen. Dat ze daar een beetje maatwerk om bieden om het in het schema te passen, vind ik terecht. En ik vind het terecht dat ze op het moment dat een international, maar een aantal caps achter de namen. Ja, dat was dus ook zo, hè? Dat is nu niet meer. Nee, maar ik vind wel terecht dat die voorrang krijgen bij UEFA Pro. Want dan moet je dus al een heel soort shellitten hebben. Voordat je daar überhaupt voor in aanmerking komen. Ja, dan mij al 3 diploma's aan. Ja, en dan vind ik het terecht dat mensen zoals Wesley Sneijder of Sherida, dat die sowieso aansluiten mooien. Ja. En dan moet ik nog helly, hè? Ja. Ja. Want het is wel echt een opleiding. Het is net dat je zegt, nou ja, we gaan even training aan. Het is echt wel een opleiding. Ja. Is een Nee, maar dat was dus voorheen was het zo. Als je meer dan 100 caps had, dan mocht je starten bij UEFA A. Op dat moment was het nog UEFA A. Maar dat is er allemaal vanaf. Je moet nu gewoon eigenlijk beginnen met C. Ja, maar het C heb ik op school gedaan. B heb ik in Noorwegen gedaan. Ja, dan eerst zeiden ze al ja, maar dat is toch weer anders. Want de B in Noorwegen is niet hetzelfde. Dus nee, ik zeg, dat begrijp ik. Maar ik zit al zo lang in dit vak. En daarom hebben we daar wel goed over gesproken. En ben ik wel blij dat we nu tot een conclusie zijn gekomen. We gaan dat gewoon doen. Je staat echt serieus oppakken na die spelerscarrière. Want hij heeft dit seizoen nog in je contract bij Ajax. Ja. Je dan misschien Den Haag nog terug? Of best van de op te houden? Nou ja, dat hangt er vanaf hoe fit ik ben. En of ik het nog leuk blijf vinden. Nou ja, ik voel me fit. Ik vind het ook nog leuk. Dus misschien daarna ga ik nog wel spelen als mijn contract afloopt. Maar het starten van die trainingsopleiding is wel als ik echt ben gestopt. Want het is nu niet te doen in combi met en mijn kinderen en het voetbal bij Ajax ook nog. Ja, als ik het doe, wil ik het ook 100% goed doen. En niet half erbij. Daar hou ik sowieso niet van. Nee, dus dat is echt pas na die carrière. En Ja. of het nog volgend jaar is of eventueel nog 1 of 2 jaar later, dat just dan wel. Ja, dat is wel. Ja. Ja. We gaan naar Cambuur. Dat spelen maar in League in RKC Waalwijk. Een puntje dat voor de helft waar een wij komen mast. Maar dat had wel, Geertje, een beetje een spitse discussie losmaken. Hè? Of hoe dreeuw ik dat nou? Ook vind dat is te droost. Ja? Ja, waarom? Wat is de discussie? Nou ja, waar moet er tien FC Eindhoven morgen Ja, in de maar spits dat beginnen? Want Is het Rilke? Is het Balk? Is het... Ja, maar is dat Van net der het Sande? hele hier al de discussie? Kijk, Want er is net een onbetwiste nummer in. Nee. Dus Timmer Krek, de tegenstander, hoe speelt die? Nou, dan heb ik Binder nog dat hij eens neemt. Dus Nee, Binder heb ik nog ja. bij. Dus ze hebben nog keuze. Alleen er is net echt een nummer in. En dat maakt het net eenvoudig voor een trainer. Want ja, je moet maar Krek zijn wie het in vorm is. En goed, wat je een jong als Ajax. een goal maakt, dan verschillen erom er krediet. En Ja. dan moet het erin. Dus Ja. op dit moment is het Van der Sande die erin moet. Ik denk dat Van der Sande ook speelt morgen. Rulke voelt toch bot hoor. Orne Vreed, maar het is een jong Ajax. Wie die in de spits? Ik net denderend. Wie? Rulke? Ja, Rilke, die had het net maken in deze 2 wedstrijden. Dat is duidelijk. Nee. Maar ik vind sowieso dat Cambuur een beetje in een voetbalcrisis zit. Voetbalcrisis, Jelle. Crisis? Nee, Ja, dat is te dik. Dat is te dik omzet. Maar ik vind dat ze minder voetballen als een Skofke waarom. En als we er bij het centrum nemen, Baouf en Mova, die voel ik toch het hele hier ijzersterk. Ja. En de laatste wedstrijd net. Maar je wint het in Jong Ajax.
En je hebt een puntje in RKC. Dus als dit de mini-crisis is waar Cambuur in zit... Nou ja, dan is er niks aan de hand. Nee. moeten de Het is rechterkant maar ook 2 even, verliespunten. we moeten Ja. de Ja. rechterkant ook even nemen, want Ferra brengt echt net. Ferra is niet. geen skim van wat er schim wie. van wat hij wie. En dat Nee. is heel spietig, want wat een geweldige speler is het Ja. in principe. En de Rulke, Jong- ik ben fan van Rulke, maar ja, die speelt ik volle minder als dat er die. Ja. Dus ja, en als je dan al fjouwer nemen die het wat minder binnen, ja, dan is het logisch dat het Ja. ietsje moeizamer gaat. Maar Henk de goed, Jong had het altijd door januari en februari voetbal. Dan gaat Ja. het om de punten, want mooi voetbal is dan net echt mogelijk. Nee, maar de concurrent, als je wat die van Wieken gewoon hebben, die heeft 4 of 5 keer achter elkaar verlen. ADO. Nou, die hebben het nou weer de goede rit te pakken. Graafschap, wie het even helemaal kwijt, die komt er nou ook weer aan. Dan denk je van, ja, er komt al meer aanzetten. Hup, gaat ook weer een paar keer mis. Ja. Er is net iemand heel constant, hoor, in die Nee, dus Cambuur. als Cambuur nou even ietsje minder spelen en de punten pakt, nou ja, dan kunnen we de taart bestellen. Hij en bij Ajax rieden ook wel lest van januari en februari voetbal. Dat Henk de Jong nou zei. Nou ja, wij hadden natuurlijk Hera. Hera die we hebben verloren. Waar je vanuit gaat aan de voorkant. Ja, dat moeten we winnen. Daar zijn we aan ons stand verplicht. Ja, en dat gebeurt dan niet. Ja, misschien heeft dat daar wel mee te maken, ja. Ja. Van die winterse periodes waar het allemaal regen en... Veel meer mink, is net precies. lekker trainen. Nee, dit bal gaat niet. Slechte velden, ja, dat helpt niet mee. Nee. Nee. Morgen speelt het Cambuur dus in FC Eindhoven. Wij hebben toen die spitspositie. Nou ja, er is maar iemand die het antwoord weet waar er in de spits zit. Maar als Henk de Jong de al te volle ook kwijt wil. Ja, daar ben ik wel uit. Maar daar hebben we meerdere kanten op. En het is maar kijk wat de wedstrijd vreegt. Van de week kon ik weer omdraaien. Er horen momenten vregen dat we wat doors. En dan heb ik nog Nicky Binder die steeds meer weer omkomt. Kian Visser die eraan komt. Ja, we kennen eigenlijk 4 man daar wel deel zetten. En ik heb Balk ik nog 4 man. Hè, maar ja, dat show we eigenlijk per week. Ja, zei het Henk de Jong. Ze bezorgen per week. Daar zei het Jelle Kian Visser is wat u beeld. Hij mocht nog wel invallen. Ja. Maar ja, echt basis. Nee, ik hier eigenlijk hoop dat Henk wat meer vertrouwen in hem hier en dat er wat meer kansen krijgt. Alleen nog de stil redenen wijzen dat dat net saai is. Ja, maar het is wel... En de concurrentie is hevig. Ja, zeker. En het is wel mooi wat hij zei. Ik ben er wel uit, zei hij. Ja. Ja. En dan begint hij uit te lezen hoeveel mogelijkheden hij wel net had. Precies. Dus hij wil nog niks zeggen. Het wordt gewoon van de stander, Ik toch, denk, jongens? er komt een vraag. Ik moet toch even een antwoord aan die wat langer is dan 3 woorden. Ja, nou, dat is slagen. Dat is slagen. Er wie nog wat oors bij Cambuur. Namelijk een belangenvermenging kwestie. Belangenverstrengeling. Dat moeten we even uitlezen. Want in de ziektocht naar een nieuwe algemeen directeur had de club een wervingsbureau in de Jermnaam. Althans, de Rier voor commissarissen die ziektocht begeleid had, dat wervingsbureau in de Jermsnaam. Alleen nog één vanuit de Rier voor commissarissen is de directeur van datzelfde wervingsbureau. Geert Jelle, hoe zorgt naar deze kwestie? Nou, ik heb het stukje lezen. En daar staat in, het is belangenverstrengeling. Is dat zo? Zij het een hoogleraar bestuurskunde. Ja, alleen nog die hoogleraar die verjet één ding, het is voetbal. En bij voetbal jaren er orenregels als in een gewone bedrijfsleven. Als het een beursgenoteerd bedrijf is, dan zijn dit alle dingen die het net kennen. Maar het is voetbal. En daar gebeuren oren dingen. En ik vind het persoonlijk net zo heel spannend. Dat ik denk van oké, er zit hier in de raad van commissarissen. Die heeft een bureau die daar gespecialiseerd in is. Die wordt wat ik wel apart vind, is dat ze er net van betalen. Dan denk ik van, als je een goed bedrijf hebt en je zegt van een goed product, dan word je er ik van betalen worden. Maar goed, er komt geen factuur vanuit Cambuur. Nou ja, prima. Maar dat komt omdat hij in de Rier van commissarissen zit en ongelooflijk goed op de hicht is van de financiële situatie bij Cambuur. Nou ja, dan is het een cadeautje. Een cadeautje. Lid we het dan sa besjen. Nou ja, dat is prima. Maar ik vind het net heel spannend aan zich. Hier je het zuiver speel je won, dan hier je misschien offertes opvregen matten bij vergelijkbare bureaus. Want dan hier je toch die Nou, dan schijn hier je van- geen discussie in de media hoor. Maar ik vind het eigenlijk net heel spannend dat dit gebeurt. Het is wel u te lezen, alleen nog. Je moet het ik net uitdrogen. Ik bedoel, Cambuur is een MKB-bedrijf en daar wordt naar directeur zocht. En het feit dat ze dat bij een wervingsbureau deel lezen, daar zit bij mij volle meer. Dat ik denk van ja, is dat nodig? Want Ik denk dat dat net nodig is. Dat ben ik wel met Geert Jelle eens. Het is een aparte bedrijfstak, maar als je zijn eigen modus. En dan zou je eigenlijk veronderstellen dat je dit wat zie je in het netwerk wat je als voetbalkenners, want dat zit genoeg in die organisatie hebben. Dan kom je misschien eens uit en zeg, weet je wat we doen? We praten eens even met Nico-Jan Hoogma en we drinken eens een bak koffie met hem en we peilen eens even hoe hij erin
in zit. En zo binnen er misschien wel meer mensen. Dat hier ik meer verwachten. Dus ik ben eigenlijk wel verrast dat dit wervingsbureau er te pas kwam. Ja, dan krijg je deze discussie. Maar, ja. Maar goed, waar is Cambuur nou op ziek? Hè? Dat is Nou, van heeft mij... de vacature gelezen toevallig? Nou, ik heb een lietstukje daarvan lezen, Nou. maar dat is vrij breed. Professor, hoor. Ja, dat moet in je wezen die het een heel soort ken. Maar als ik zie, waar het Cambuur behoefte om? Waar ligt het probleem bij Cambuur, vind ik? Dat is dat een echte Cambuur supporter, dat is een Ljouter. En die wil het liefst alles binnen Ljout houden. Ik denk dat de nieuwe directeur die het Cambuur groeien laten moet, die moet de verbinding maken met het platteland, het Absoluut. Friese achterland en die club die zal groeien moeten. En daar is Ljouwert te lieds voor. Ja, nou En zit dan- dat wel in de vacature over. Kan ik Ja, zeggen. oké, maar waar ben je dan nou op ziek? Ja. Ik denk dat er de woord alleen ja, ik weet net dat Pieter Kooi dit wandel. Oh. Maar ik denk dat een Pieter Kooi type dat ze die hebben. Ik ken die sissen dat net in zijn ambities lijkt. Nee, dat weet ik. Dat het er wel zijn. Alleen dan denk ik van, dan ga je naar een wervingsbureau en daar komen allerlei vacatures, of de meeste mensen die het op die vacatures scrollen. Dan denk ik van, ja, dat vind je net. En dan ging ik maar geert maar. En je moet in je eigen netwerk zijn. Ja, nou ja, En wie ik- brengt u verder? Ik neem Ja. Nico-Jan Hoogma, die zit wat meer op technische vlak. Maar Waar zit hij nu bij Cambuur, Nico-Jan Hoogma? Nee, zeker niet. Die Zit zie je bij nergens. Heracles. Ja, ik wou net Die had hem zeggen. solidair verklaren met de trainer die eruit gooit is, Bassie Bum. Ja. En toen is hij ook opgestapt als technisch directeur. Het is misschien net een echte algemeen directeur, maar ik wil maar gewoon dat je in je netwerk ziet je van. Ja. Als bijvoorbeeld. Maar ja, ik denk dat dat wel, denk ik wel een goeie is, hoor, Nico-Jan Hoogma. nou ja, hij heeft in ieder geval toen ook bij de KNVB gewerkt. En zeker. Toen waren Hij wij had- ook nou wel met dat hij bij ons team zat. Ja, maar dat was wel ik heb prettig me wel samenwerken. En bovendien, het is een oudspeler van Cambuur. Ja. Het is een Fries, hij komt uit Drachten. Ja. Ja. Ja, de zal heus mensen wezen die in dat profiel passen. Ja. Wat ik eigenlijk schets, dat ik zeg van oké, dat moet in je wezen die ik de club verkepen ken in het achterloon. Ja. Die mensen minder wel. Alleen nog, ik denk net dat je dat via een wervingsbureau vinden. Dat moet binnen het Cambuur en binnen de zakenclub. En dan moet je, Het netwerk benutten. ja, en dan moet je van hey, wat voor mensen binnen beschikbaar. En dan, maar goed. Misschien kan jij daar ook wel een beetje bij helpen. Toch? Nou, ik zou zeggen, Oh, nee. Geert Jelle, dat heeft natuurlijk ooit, het is al een Skotselien, maar ik een beetje in de merkwest voor de functie van algemeen directeur bij Jereveen. Nou, Safie, wie dat net, ja. Nee, dat hebben wij er een beetje van. Dat heb je wat van ik mij. bij Je jou- hebt er een mooi verhaal van maken. Maar Zou dit wat voor de wezen? nou, Is dit wat voor die, Geert Jelle? dat is de goede vraag. Dat Ja, heeft kom helemaal op. geen zin om daarop te reageren. Hoezo niet? Nou ja, hoezo niet? Je hebt dus verstand van voetbal. Je hebt zelf hoge voetbal. Je weet wel het te vertellen. Platteland, hij staat ook binnen mij. Heeft een Je- geweldige Daar heb ik binding binding bij. bij. de achterban. Ja, nee, ja, dat weet ik net. Het Niet over nagedacht. Nee, heb ik echt net toen nooit dacht. Echt Maar als net. ze je nu bellen en met die vraag komen, zou je iets kunnen doen binnen onze club? Nou, dan moet ik eerst weten waar ze naar op zoek zijn. Ja, precies. Kijk, bij Heerenveen wie dat toen het verhaal ik. En toen is natuurlijk Kees Rozemond is naar voren gescoot. Die Ja. had dat toen dienen. Daar wie toen diezelfde discussie hè, van ja, is het wel zuiver? Nou ja, dat antwoord wie ik nee, maar het gebeurt wel. Nou ja, dat is nog bij Cambuur Ixa. Dus ja, wat zie ik het Cambuur en hoe zorgen die de toekomst? Want het is natuurlijk net eenvoudig. Hè? Degene die het directeur wordt. Het is een helft job. Het is echt Een heel helft moeilijk. job, want het moet financieel een hele lange wij komen. Alle zeil moet bijzet worden om. Maar om op de alle zaak om te vlakken draaien. is het gewoon heel ingewikkeld. Want je gaat promoveren. Ja. Dan moet je een selectie. Dan moet een goede technische man. Nou, ik denk dat ze die hebben, Lars Lamboy. Die moet Ja, zwaar hier voor een selectie. Ja. Ik denk misschien gaat hij naar AZ, maar AZ had een oorvoen, begreep ik. Ja. Nu kan ik even net op die namen komen, dat wacht is heel even, stom. wacht Maar ik even. zeg die dat heb ze ik een... gekend, Ja, er is een dat naam ze, bekend. oh ja, die Ja. van Excelsior, Niels van Duinen. Excel, Dat van was Niels Duinen, ja. Van Duinen, die Ja. is het, ja. Dus Ja. Lamboy bleef het in principe bij Cambuur. Nou ja, denk ik. in principe is dat denk ik een goede van Cambuur. Alleen die had ik een verschrikkelijk moeilijke taak. Want ze gaan promoveren. Dan moet hij zwaar dat er een selectie komt die het erin blowen kan. Ja. Nou, van de huidige selectie binnen er 4, misschien 5 die te dwang kennen. En Ja. dan houdt het echt op. Dus er moesten 15 nieuwe spelers bij hebben. Ja. Dan het financiële, er zit Van de Belt. Die had ik nou gewoon zijn eigen portefeuille. Want dat is Die is geen natuurlijk- directeur meer, hè? Die is nou adviseur op de ja, Efteling. nou
Nou zit ja, een oké. financieel directeur. Commercieel. Af schot, ja, er zit een commercieel directeur, maar die gaat echt voort. Jos Ja. de Kruijf. Die overigens ook via zo'nzelfde bureau opgespoord. Dus om maar rond te gaan, voor een nieuwe algemeen directeur lezen er een heel soort dingen die hij inregelen moet. Ja. Dus het wordt echt net een makkelijke taak. Nee, het was net zo'n gek idee dat wij hier aan deze tafel opper hebben om Reense Bleker, de directeur van Emmen, derde te zetten. En goed bevriend met Hardy van der Zee, directielid. Ja, maar die Nee. woont net bij Die woont Emmenfut. Nee. Hij wilde net waar. Geert Jelle, Guido Dij. Met dank aan de verste hakken hebben we wat kregen. En het programma Kunst en Kitsch zou daar duizenden euro's van Jan. Namelijk deze Cambuur Spielerskaart. Geert Jelle de Vries. Mijn Met hemel. een handtekening daarop. Ja, het is net een leeuwen. Bij wie komt die van Zolder? Ja, daar ben dus meestal in In welk jaar Friesland. speelde jij bij Cambuur? Want ik ben al een keer meegelopen als 96. klein meisje. 96, vanaf 94. Ja, dat zou wel kunnen dat ik toen meeliep. Zie je in de Daar. line-up? Toen wie Ja, stonden ik hier was als daarbij als 4-5. mascotte. Volgens mij was het die leeftijd. Misschien Ja. was er wel onder hand Maar van ik- Geert ja, Jelle. maar ik herken een beetje deze plaatjes. Ja? Ja. Nou, ja, ik denk, we hebben van een haken kregen, dus we moeten hem ook maar onder de hakens waarom, Jan. Er staat al een handtekening op. Misschien was er aan de achterkant nog een nieuwe handtekening erop zetten. zeker. Geert, dat is de chef prijsvragen. Best wel een knappe jongen vroeger, hè? Ja, hè? Niks van Oebelen. Nee. De vraag is, Geertje, waar maken Geert Jelle zijn enige doelpunt in de eredivisie? Ja, vrienden en vriendinnen van de Sportcast, dan geven we voor deze fantastische foto van Geert Jelle de Vries. Toen het nog een knappe jongen weer. Maar ja, het zin waar maakt hij nou zijn enige doelpunt in de eredivisie? Dat willen we graag even weten. Als het wist, even een mailtje sturen. sport@omroepfriesland.nl. Geen telefoonnummer van Verbelli toch net. Het adres er even bij, komt het al hier goed. Nou, hier zou ik dus voor gaan, hè? Hier zou ik dus voor gaan. sport@omroepfriesland.nl. Zijn enige goal in de eredivisie. Wist hem zelf, Geert Jelle? Ik denk het wel. Mooi. Het wie in het stadion wat net uitbouwd wie op dat moment. En waar ik wel eens concerten en zo dat... Nee. Oh. Dan wie het in een thuiswedstrijd. Of transfermarkt.nl had een oren... Nee, het wie Een orendaad als dat het zo wie een was. uitwedstrijd. Nou ja, dat is de meesten om dat in te sturen. Had ik al een uitwedstrijd van Dijtink. West beslissend Westhast voor... Ja, Rode Kaart, denk ik. Die Rode Kaart bij NAC. Bij NAC Breda. Ja. Toen nog NAC geheten. Ja, daar kreeg ik een soort complimenten. En daar wie, omdat ik een rode kaart pakte. Want uiteindelijk blunden we daar toch wel in de Eredivisie. In Bleun daar. Maar daar is ik weer een heel soort commentaar op geweest. Van ja, je mocht hem dat net onmoedigen. Want ja, reed wie je toch wel... Nee, maar dat kost ook net zo vol aan de wand. Dat weer al die mensen om daarheen die te zijn. Daar Ja. ben ik heel Ja. dankbaar voor dat hij die Rode klopt, Kaart ja. pakt. Ja. Heren, wanneer jetten of zeggen je hem voor het eerst de namen of iets van Sherida Spitsen? Ja, Kun je hem dat nog heugen? Ik wel. Ja? nou, Vertel. Nee, Geert maar eens. ja, en ik heb minder concrete herinneringen aan die, want daar zie je het natuurlijk in die snitsbeweging. Ik weet wel dat dan het verhaal ging, jongens, daar bij Snits, de voetballer bij de Jonkie, de voetballer de Famke, dat is fantastisch. Dat zit bij mij beklijft. Ik ken nooit zo'n serie daar, dat jou ook ik direct aan, maar Geert Jelle? Vanuit het snitsen misschien? Nou, wij komen beide van Sneekwit-Zwart. En dat is historisch jongen de grootste club van Ja. Friesland. toen nog gewoon Snits heten trouwens. Ja. We Ja. niet wit-zwart. Maar Sherida is by far het grootste wat uit die club voortkomt is. Ja. En ik weet nog dat ik wie dat toen... toen ik bij Cambuur zie het dan kwam ik regelmatig natuurlijk even bij Snits. En dan was zo van, in de jeugd, daar zit echt... Ja, En er waren meer famkes, hè, die het mooi jongens mooi dienen. Ja. Alleen nog, in je stuts daar enorm bovenuit. En die wie bij de jongens ik de beste. En dan gebeurt dat vaker. Als famkes jonger binnen, ben ze vaak sterker. Maar als je dan trokgroeien, dan wil je vaak inhalen door de jongens. En dat gebeurde bij haar net. En ze wie voor mij 15 ziet ze bij het Nederlands elftal. 16. 16. 16, ja. En toen redelijk gauw naar Heerenveen, toen dat een beetje op poten kwam. Dus ja, vanaf het begin wie dat natuurlijk wel, dat famke wat heel goed zitten kon. Ja. Want zoveel famkes kennen het goed zitten, hè? Nog steeds net. Dat wordt wel een beetje beter. Ja. Maar over het algemeen ben de meeste vrouwen net een goed scot. En dat het Sherida wel. Sherida, de dat is uitzondering. zeker, ja. Bij Omroep Friesland hier we haar een jochentje Ierlien. Ze wie doet 16 voor het eerst in beeld. Zeg maar. Ik ben Sherida Spitsen, ben verdediger middenvelder bij VV Sneek B1. Sherida Spitsen, ze spelen tornado's in de B's, maar als wij komen is ze opsteld bij de A's. En dat liep het ik geen probleem. Ze stiet zat wat ze haar mandje wel.
Het voetballen zit haar in het bloed. Nou, ik vind het echt heel leuk. Vroeger was ik altijd al met een bal aan het spelen. En toen zeiden mijn ouders, wat wil je na je zwemdiploma's? Ik zei, nou voetbal. Toen zeiden ze voetbal. Ik zei ja. En dan hebben ze me op de dichtstbijzijnde club gedaan. En dat wist niet? Ja, En hoe oud was je toen? 6. Sherida, wat herkenst van de liedse Sherida in de Sherida van No? Hoe bedoel je dat? Nou ja, wat just ding in deze beelden van die zelfdienst herkenst die hoe zo no is? Het loopje wel. Ik had nummer 8 natuurlijk ook al. Uiteindelijk kreeg ik dat later ook. En dat is ook eigenlijk wel een beetje mijn nummer geworden. Ekkel als het even een keer maar de aas mij dost, dan eist ook gewoon nummer 8. Ja. Nee, maar dat was volgens mij had ik in... volgens mij speelde ik eerst nog met de B's. En uiteindelijk had de A's ook nog iemand nodig. Ja, toen ging ik gewoon ook nog met de A's meedoen. Dat kan je nu niet meer voorstellen. Nee. Nu gebeurt dat bijna niet meer. Nee. Maar goed, dat was toen de tijd heel normaal. Dat je nog een wedstrijd in de middag ging spelen. Ja. Ja, ik vond het hartstikke leuk. Ik herinner dit ook nog wel hoor. Ja? Ja. Maar Was wat mij heel erg opvalt in dit beeld is de drive die er afspat. En die blik heeft verdorie nog, man. Ja. Het is echt net Ja. leuk. Ja, dat is echt mooi. Nee, maar ik vond het ook hartstikke leuk. Ik vond het ook wel, want ik moest op een gegeven moment een keuze maken. Want ik kon nog 2 jaar bij de A spelen. Of ik moest een stap maken naar de vrouwen. Want ik kon niet bij de senioren spelen. Nee. Dat vond ik wel jammer. Want ik vond het hartstikke leuk bij de jongens om daar mee te spelen. Maar je ziet natuurlijk wel, op een gegeven moment gaat het fysieke gaat wel meespelen. Van de B's naar de A's had ik daar pas last van. Omdat ze dan groter, sneller. Ja. Met name als je tegen teams ging spelen uit het westen. Waren ze toch allemaal nog weer wat groter dan hier in het noorden. Dus, maar ik vond het wel jammer toen ik... uiteindelijk de keuze ging maken naar de vrouwen. Want dat was wel schakelen voor mij. Ja, mooi. Ja, Dat gezeik allemaal van die vrouwen. Oh ja? Ja, dat is wel een verschil. Ja, dat was wel een verschil. Bij de jongens zei ik iets direct. Nou, daarna drink je wat en is het klaar. Klaar, Maar bij de ja. vrouwen heb je een week later er nog over. Nou, dat was voor mij Oh, wel, dat hoor. is wel waar. Dat hoor. verhaal. Dat klopt dus wel. Dat is wel waar. Ja. Het staat ik beschreun in die boek. Het lijkt hier op tafel. Open kaart. We zijn kijkt als keurend Peter van der Meren, voormalig sportjournalist van de Ljouwte Kranten. Waarom woesto mij werkje toen Peter maar dat idee bij de kwam? Nou, het was eigenlijk heel spontaan. Want het was, ik was op het EK. Welke? 2025. Dus afgelopen, vorige zomer. Ja. Maar ik was bij een opening van Jari Liedmanen, zijn boek. Ik weet niet precies of het met zijn boek was, ook wel. Maar ook in Amsterdam was er wat. En hij was de uitgever van Jari Liedmanen, was er ook. En die kwam naar mij toe en hij zei van, wil jij ook een boek? Ik zeg, ik heb er nog nooit over nagedacht, weet je wel. Ik zeg, maar we kunnen wel een keer bellen. Dus toen hebben we de nummers uitgewisseld. Nou, toen hebben we gebeld en even mee gesproken. Was een prima gesprek. Nou, dan was het even daarna rustig. En uiteindelijk kreeg ik een berichtje van Peter van... ik stop bij de Leeuwardenkrant. Het is mooi geweest. Maar als je altijd nog iemand nodig hebt voor een boek te schrijven... ja, dan wil ik dat wel doen. Dus het kwam eigenlijk heel spontaan allemaal. Toen dacht ik, dan is 1 en 1 2. Want Peter kent me natuurlijk al wat jaren. Sneken zonder elkaar. Ja, ook dat. En toen dacht ik, als je het toch met iemand anders doet... dan moet hij toch heel veel vragen stellen... om een boek zeg maar te maken. En toen dacht ik, laten we het maar doen. Dus toen zijn we ermee begonnen. Ja. Nou ik weet niet hoe dat in Jim geval is, maar vaak is het wel vanuit de schreeuwers af van ik wil alles weten. Dus geen taboes, open vragen, open antwoorden. Is dat bij die echt vooral al bepaald? Ja, dat was wel zo. Peter wou wel... we maken niet alleen maar een boek wat alleen maar leuk is. Nee, en, je kunt een geweldig succesverhaal schreeuwen. En Ja, tuurlijk. Maar zo is en dat het kan leven ook in niet. die geval, maar Ja. binnen ik orenkanten, hè? Ja, zeker. En dat hebben we wel tegen elkaar gezegd. Kijk, zitten wel dingen in. Ja, dat weten mensen niet van mij. Ja, Nee. maar nu wel. En daarom schrijf ik ook een boek. Niet alleen maar over koetjes en kalfjes. Ja, dan hoef ik Nee. net zo goed geen boek te schrijven. Nee, de heel doelst goed. op ook de mindere periode, de zwiere periode, kunnen we gereisd nemen. Die is toch gewoon tussen 2023 en 2024. Wisten we hier nog Bob op? Ja, gelukkig wel. Dat heeft wel wat met mij gedaan, met name de privésituatie. Dat gaat je niet in de koude kleren zitten als je denkt, een scheiding. Ja, ze zeggen wel scheiden is lijden. Nou ja, dat heb ik wel gevoeld. En daar wil je uiteindelijk zo rustig mogelijk uitkomen met elkaar. Ja, en dan ga je soms wel eens de vraag stellen, waarom kunnen wij niet voor onze kinderen zorgen dat het rustig blijft en eruit komen? Nou ja, Want dat slagen net. Nee.
Nee. Het was echt was eigenlijk- een Het werd wel een fjordskieling. vechtscheiding, hè? Eigenlijk. Ja. Niet, ja, ik heb dan ook altijd wat hekker ook met te maken, maar het is wel wat op straat komt te liggen, hè? In Ja, dit geval. klopt. Kijk, wat ik geef ook aan. Ja, ik ben niet een type persoon die dingen aan een grote klok hangt. Maar dat heb dat ik is ook wel- niet gedaan, want ik ben al 3 jaar niet meer samen, zeg maar. En dat wisten mensen ook niet. Dat komt ook, ja, ik ben niet eentje die op de Instagram zet, laat ons alsjeblieft met rust, onze privé-situatie. Zo'n type ben ik niet. Uiteindelijk komen mensen er vanzelf wel achter, Ja. want dan zien ze ons niet meer samen. Of iemand schrijft dat, die neemt het over. Ja, dat is hoe het gaat. Maar ja, het is niet in mijn koude kleren gaan zitten, nee. Nee. Nee, hoe diep hast er zitten? Ja, wel heel diep, ja. En hoe uiterm dat jullie daar in die sportieve prestaties? Nou Is ja, dat ik echt denk wel- dat voetbal mijn uitlaatklep is geweest. En dat ook wel, nou ja, redding wil ik niet zeggen. Want uiteindelijk moet je zelf ook de knop vinden. Maar ik heb er wel met mijn voetbal wel... En we zaten in de Champions League periode. Ja. Dus er moest gepresteerd worden. En dat vond ik wel uiteindelijk achteraf knap van mezelf dat me dat is gelukt. Want ik was nog nooit zo goed als toen, zeg maar, met scoren en belangrijk zijn. Dus ik denk dat het mijn uitlaatklep is geweest in die periode. Ja. Dat ik alleen maar focus had. Oké, wedstrijd, trainen, herstellen, voeding, slaap. Alles dat dan dat heeft geholpen om er doorheen te komen. Ja, Waar ik wel van schrok, want ja, we kennen die natuurlijk ook al volle lange. We kennen die altijd hoe voetbal gaat, altijd serieus, bevlogen. De Ja. boeten Horst van een grapje, het Nederlandse lied, Leidje. En dan lees ik in dat boek, dat je in die tierlijk periodes gewoon had, dat je zelf hier dus van, ja, het hoeft er mij niet meer. Ja, klopt. Dat Nou ja, dat gevoel van dat je er bijvoorbeeld in een auto zit en je rijdt naar de club. Het gaat allemaal op automatische piloot. Dat je voelt van, ja, als er nu wat gebeurt, ja, dan... ja. Je bent helemaal leeg, je bent op, je denkt... en dat beschrijf ik ook in mijn boek van... je leeft ergens naartoe, omdat je rust, je wilt duidelijkheid voor je kinderen. En En dat dworren maar en dat dworren maar en dan wordt en de het werd rechtszaak uitgesteld. uitgesteld. En het werd uitgesteld. Ja. En je hebt een doel voor ogen. En als ik een doel voor ogen heb, dat is net zoals in topsport, dan wil ik het halen, dan wil ik ervoor gaan. Nou ja, en dat werd dus uitgesteld. En in die periode daarna, toen kreeg ik een klap. En toen moest ik weer maanden wachten tot we de volgende zitting hadden. Omdat het al zoveel ellende had opgeleverd. Je wil gewoon rust en duidelijkheid voor je eigen kinderen. ja. Had je kunnen verhuizen? Of was dat onmogelijk? En de reden dat ik dat vraag is, je hebt familie. Ja, Die staan altijd voor je klaar. ja, Maar je zat op afstand. ja. Ja, want de wenners die in Emmen en de familie zit die snits. Ja. Ja, nou ja, kijk, verhuizen was er misschien een optie geweest. Alleen dan zie ik mijn kinderen 1 keer in 2 weken. Of Ja. in de weekenden. En die afstanden die zijn te groot, weet je wel. Je moet dicht bij elkaar wonen, wil je co-ouderschap hebben. Ja, dat was voor mij geen optie, want ik wil 50-50 mijn kinderen hebben. Dus Ja. zij 50% en ik 50%. En natuurlijk heb ik daar wel over nagedacht. Moet het nou allemaal zo? Weet je, zoek het allemaal uit. Hou, weet je... Maar dat doe je niet, want het zijn je eigen kinderen. En daar vecht je dan voor. Nou, Tot- die gaan altijd voor. Ja. Dat snap ik. Alleen om zelf uit dat dal te komen, was je familie heel belangrijk, Ja, denk en ik. daar was ik ook veel vaker. Ja. Ja. Die zus had die echt even bij de schouders pakt en zei van... Ho, Sherida, op die moment dat je negatieve gedachten ziet. Van, ho eens even, de Ja, wind ja. waar ben je best overleefd. Ja, klopt. Die was wel even boos geworden, ja. En daar heb ik natuurlijk ook wel heel veel mee gedeeld over wat er speelde. En ja, ook niet alles, maar wel dat ze moesten weten hoe het met mij ging. Ja, en als je dan naar trainen gaat, dan zit je in je ritme. Dan ga je eten en dan ga je naar huis. Maar dan zit je alleen. Ja. Weet je, en dan wil je afleiding. Je wil je niet continu Nee. nadenken over die ellende. Nee, En dan was de laptop in je. Ja. De ellende nog wat groter te maken, dan komt het ook nog in een soort van verslavingstoestand als het om gokken gaat. Dat komt voort uit die eenzaamheid. Wat gebeurt er? Ja. Ik kreeg dat. Nee, maar mijn ouders begrijpen daar ook niks Ik kreeg van. het net vallen, Nee. om te weten. Ja, maar zij is. Ja. Dit gaat haar niet gebeuren. Nee. En toch gebeurt het. Toch gebeurt het. Maar het is ook, denk ik, kijk... je wil je hoofd ergens anders. En ik weet niet wat het is, maar het is wel veel met voetballers, topsporters... en die combi met dat gokken. Misschien ligt daar wat samen, maar...
Ja, voor mij was het ook om afleiding te hebben van de gedachte continu daarop te hebben. En ik wil het helemaal niet goed praten, want ik ben er helemaal niet trots op. Maar ik ben er wel trots op dat ik zelf die knop heb kunnen vinden om te schakelen en om te blijven presteren. Want dat moest ik wel doen, want ik was aanvoerder van het Nederlands elftal. Ja, zeker. Aanvoerder van Ajax. We moesten presteren en dat heb ik gedaan. En daar haal ik dan wel voldoening uit. En op een gegeven moment zei ik, oké, maar tot zover en niet verder. Nee, maar heeft dat zelf bepalen kent, tot zover en niet verder? Of is daar ook de nederige hulp bij te pas komen? Nou, ik ben wel met mensen gaan praten. Met psychologen gepraat. Met van Najib Amali, die kliniek, ben ik 1 keer geweest. Oké, Maar dat is wel weer mijn kracht ook, dat ik snel kan schakelen van situaties. En uiteindelijk dacht ik, ja, maar dit wil ik helemaal niet. Nee. Ik wil niet in deze situatie zitten. Ik heb het namelijk meegemaakt bij mijn neef. Die heeft zelfmoord gepleegd. Dat wil je niet. Dus daar denk je daaraan. Je wil zelf niet in die situatie komen. Je hebt zelf 2 jonge kinderen. Je moet die knop... Iedereen kan van alles tegen mij zeggen. Je moet dit, je moet zus. Hoe kan je zo dom zijn? Hoe kan je dit... Klopt. Ja. Maar uiteindelijk moet je zelf die knop vinden. En Ja. gelukkig heb ik dat door de mensen om me heen... die ook de goede dingen tegen mij hebben gezegd. Van oké, tot zover. Maar en niet het verder. liep bij een aparte spiraal. Want je weet wel dat wat je doet, dat eigenlijk net goed is. Nee, En toch doe je het. ja. En dan hij het weer dingen. En dan krijg je toch maar een dubbel rot gevoel. Dus het is in een hele rare negatieve spiraal terechtkomt. Ja, en tuurlijk, je wint ook wel. Weet je, dat is het ook wel. Ook dat Alleen, nog, ja, tuurlijk, je wint. Ik heb ook wel gewonnen dat ik bijvoorbeeld 10k had ik gewonnen. Maar dan laat je dat staan en dan is het weer weg. Snap je? En Wat had ik een Rolex gekost? ja, klopt. Ja. Om mijn dingen te kunnen blijven vertalen. En daarbij komt ook mijn advocaat. maar materiaal, was hè? Wat zei je? Achteraf kun je zeggen, dat was mijn materiaal. Ja, nee, maar dat is ook. Maar goed, je Ja, moet ja, ook zeker. de kosten van de advocaat betalen. Ja, dat was ook niet om de nocht, weet je wel. En ik heb nooit in mijn voetbalcarrière voor het geld gevoetbald. Want zoveel heb ik niet verdiend met het voetballen. Ja, en dat komt er dan wel bij. En dat geeft je dan ook stress, weet je. Dat je behoorlijk, denkt, advocaat, hopelijk kunnen ze het samen onderling regelen. Maar uiteindelijk ben je daar ook 2. Hè? Moet je maar optellen. Dat ben je ook zo 50k verder. Zeker. Weet je, en dan denk je, ja, misschien helpt dat om het even te spelen. Dan heb je weer wat erbij. En Ja. zo gaat het dan Ja. op dat moment in mijn hoofd. Maar dat werkt natuurlijk niet. Nee. Maar het is natuurlijk ontzettend knap dat ze er op eigen kracht uitkwam bist. Wat ik heel knap is, vind ik, ik ken net goed hoe mijn gevoelens praten. Dat dost in dit boek toch wel. En dat dost nou weer rond tafel lekker. Ik zo'n moeilijk onderwerp. Ja. Dus ja, dat is natuurlijk vind ik knap van die. Dat Kom je er ook lang nog is. iets van gelouterd uit zo'n situatie? Hoe is dat dan eigenlijk? En dat zei van ja, ik kom er toch misschien ook wel sterker uit als dat het van tevoren wie. Ja, dat sowieso. Want ik taal er niet om. Nee. Weet je, om te rouletten of wat dan ook. Of, Maar dan heeft hij zelf ook op een list zetten litten, toch? Dat is net meer op die online casino's. Ja, kerst klopt. en- Maar ik kan er wel... Kijk, ik ga heus wel eens met een vriendin van mij naar een casino. Maar dan heb ik het geld in handen en is het 100 of 150 euro. Verlies ik, dan gaan we weg. Is er niks aan de hand. Dus kijk, het moet niet een drive zijn om geld te winnen. Het moet om leuk avondje weg. En zo steek ik het nu in. Niet om, ik moet geld winnen. Want dan gaat dat in mijn hoofd van, ik moet. Ja. En dan gaat het verkeerd. Ja. Ik wilde Dus nog ik even ben er wel sterker, zeker. En ik deel het niet alleen vanwege mezelf, maar ik deel het ook om mensen te laten zien. Je kan er altijd bovenop komen waar je ook mee struggelt in je leven. En dit was het bij mij met door alles, de privé-situatie, dat ik daar naartoe ben gegrepen, helaas. Maar je komt er wel altijd weer sterker bovenop als je zelf die knop kan vinden. Ja. Ik wil dat ik nog even naar de hichtepunten is maar. Want nou lijkt het alsof in dit boek alleen nog maar Ja, nee, dit we soort verhalen moeten staan. het even over voetbal Een hebben. hele want, soort hichtepunten. Wat ik een leuke anekdote vond in het boek, Sherida, wie een moment dat bondscoach Arjan van der Laan begint, in 2015, Ja. en dat hij kennismeisje wil met hem. Hoe ging dat? Nou, hier is toen al meer dan 100 interland spelen, voor de Ja. duidelijkheid. Ja, nou ja, we waren inderdaad, ik weet niet meer precies waar we waren, maar hij zocht mij. Hij wou graag met mij even zitten. Nou ja, prima. Maar goed, we hadden rust en we waren op onze kamer. Op dat moment lagen we nog met z'n tweeën, dus ik lag met Janice van der Zanden. Maar goed, ik heb niet altijd mijn haren los. Dus mensen weten ook niet hoe zij mij met haren los. Zie je Maar daar op dat komen, ja. moment, in de rust wel. Want dan vind ik het niet fijn en dan moet je even slapen. En dan doe ik mijn haren los. Dus er werd geklopt, dus ik Voel doe je de ook deur zo open. Zegt hij, is Sherida er ook? Sherida er ook, dacht ik. Ik zeg,
ik ben Sherida. Dan werd ik ook een beetje gefrustreerd. Ik denk, hoezo weet je dat niet? Maar goed, achteraf kan ik er wel om lachen. Want ik denk, ja, haren los. Hij denkt, ja. Maar goed, een beetje voorbereiden. Nou, dat was het moment. En toen zei ik, ja, ik kom eraan. Dus ik die deur naar binnen. Ik zeg tegen Janice van, ik zeg, hoezo? Zegt hij van tegen mij, Sherida, is Sherida er ook, weet je wel? Nou ja, dat was het moment. Dus dat was wel grappig. Achteraf lach je erom. Maar op dat moment dacht ik, je moet je een beetje voorbereiden, trainer. Ja. Hij kon er achterweg wel om leidje, of viel hij je ook wel een beetje... Nee, hij moest er wel om lachen. Jawel. Ja, het hoogtepunt uit die carrière, en dat zult denk ik in die laatste oorl, treinheel hier echt net meer oertroffen worden, is het EK 2000 Ja, dat was fantastisch. Ja. Niemand had gedacht dat wij het zo goed zouden doen. En wij zelf ook niet, want ja, niemand had de verwachting ook. Nou ja, toen wij ook daarbij in Utrecht bij het stadion kwamen, dat het allemaal oranje was, ja, dat hadden we niet gedacht. Ja, en toen kwamen we in een bepaalde flow en toen viel alles onze kant op. Ben je ook een beetje te vroeg geboren misschien? Nou, op het moment dat ik dus doorbrak, toen ik 16 was, toen vertelde Vera wel, ja, je komt wel Vera Pauw op het juiste moment. Maar als ik nu kijk, ja, ben ik misschien wat te vroeg geboren. Er is meer aandacht voor vrouwenvoetbal. Ja. Het financiële is een stuk beter dan 20 jaar geleden. Ja. Het is internationaler. Ja. Je hebt niet in Engeland gespeeld. Nee. Dat zou ik in jouw geval denk ik van dat is toch eigenlijk wel heel jammer. Ja, zeker wel. Maar ik ben ook wel weer dankbaar voor dat ik zeg maar zo ben opgegroeid. Als ik nu kijk naar dat de rode loper zeg maar nu uitlicht voor heel veel jonge talenten en speelsters. Ja, die hebben toch een andere. Ja, maar die hebben toch wel een andere soort mentaliteit dan wat wij hadden. Het pamperen van de jongen. Maar dat zie je niet alleen bij ons, denk ik, maar dat zie je gewoon in de hele sport wel, maar de maatschappij sowieso. De mentaliteit verandert gewoon. En dat denk ik soms wel. Tuurlijk, ik had het mooi gevonden. Al kon ik wel een moment naar Manchester United, maar die speelde toen nog in de tweede league. Ja, en ik ben natuurlijk eentje die wil spelen voor de prijzen. Ja, dus dan, het is soms ook een beetje geluk hebben. Ja. Wanneer er clubs komen. Maar goed, je hebt wel historie geschreven, dus dat is... Ja, dus ik ben wel blij met mijn carrière tot nu toe, hoor. Is dan het dieptepunt, is dat dan dat afgelopen EK in Zwitserland? Sportief gezien, hè? Nou, ik moet wel zeggen dat het moeilijkste toernooi was. Ja. Nou, het was ook niet een makkelijke pool met Frankrijk en Engeland. Nee, maar ik denk wel als wij... Want ik vond Engeland ook niet top. Al hebben ze wel gewonnen, ik vond ze ook niet top. Ze waren minder dan die andere toernooien. Ja, en ik denk dat wij hadden kunnen winnen van hun. Het was ook voor het eerst dat er een verwachting lag vanuit Nederland. Ja. Ja, dat was nog niet eerder gebeurd. Dus de druk was anders dan in 2017. Ja, klopt. Nou ja, 2019 hadden we natuurlijk het WK. En dan verwacht iemand al wat meer van ons. Ja. Maar goed, uiteindelijk ben je daar ook tweede geworden. Dus dan verwachten ze het volgende toernooi weer meer. Nee, maar dat is wel hoe het werkt. Ja, en hoe ga je dan om met die druk? Ja, dat is ook weer een dingetje. Ja, wat ik mij afvraag, Sherida, dat heb ik volledig van alles te maken met mijn eigen perceptie. Die Andries Jonker, hè? Ik denk, dat wil niet met zo'n man. Op een of andere manier. Ik kreeg dat net valk hoor. Hoe zie je al waarom op de samenwerking met Andries Jonker? Nou ja, wel goed hoor. Ja? Kijk, ik was wel blij dat hij kwam. Want we hadden wel even op dat moment iemand nodig die zei... oké, we gaan het zo doen en niet anders. Dus iedereen is gelijk, iedereen is hetzelfde. Het maakt niet uit hoeveel interlands, wie je bent. Weet je, iedereen gewoon op nul beginnen. Dus ik was wel blij met hoe... Andries dat aanpakt. En we hebben het ook niet slecht gedaan. Want we hebben tegen Engeland wonnen we ook. De Nations League hebben we goed gedaan. In Nieuw-Zeeland, het WK, Australië en Nieuw-Zeeland, dat hebben we ook goed gedaan. Het heeft misschien ook wel wat te maken met de reuring die er om hem ontstierde. Ja, maar dat was aan het einde. Aan het einde. Daar hoort je trouwens ook in dit boek het in het oor. Sorry dat ik die onderbrek. Onder oren en oren, daar was toch Jonker bij hem roepen. Want daar zoedest iets voen had van zijn positie. Stiert je ook wie het weinig in beschreun. En het mooie is, bij mij een Jan. Een verste haker of shore. Was de na de uitsturing, was hem signeren? Ja, zeker. Dan jou ook om de chef prijs vragen. Geert, in het stadion van welke Londense club maakt Sherida Spitsen haar debuut voor het Nederlands Elftal? Vrienden en vriendinnen van de Sportcast. De Gerry werd de tweede prijs. Nou, ze worden alleen nog maar mooier.
Wat wie de vraag aan door? In het stadion van welke Londense club maakt Spitsen haar debuut voor het Nederlands elftal? In het stadion van welke Londense club maakt Sherida Spitsen haar debuut voor het Nederlands elftal? Je weet dat al, ja, want je volgt dat op een voet. Krijgen wij dat echt door een nee, we zien mailen. sport@omroepfriesland.nl, adres erbij. Geen telefoonnummer, we bellen toch net. Maar dit staat er op het spul, gesigneerd. En wel, ik schuif hem vast naar die tas, Sherida. Mooi hè? En dan gaan we dat regelen. Ja, we zitten wat bij de tiert. En we hebben nog een prijsvraag. Dus kom maar die terug. Ja, kom maar terug. Kaartjes voor Jereveen Sparta komen de sneuren met je. Oh, Jelwe Vieven. Ja, zeker. Welke oudspeler van Jereveen is nou assistent bij Sparta? Welke oudspeler van Heerenveen is nou assistent bij Sparta? Vrienden en vriendinnen van de Sportkast. De derde prijsvraag die teruggeeft. 2 prachtige kaarten voor het Abelensterstadion. Even mailen. sport@omroepfriesland.nl. Adres erbij. Geen telefoonnummer, bel je toch net. En dan Sis Thomaskien krijgt als Andor Faber. Komen de steun in het Abelensterstadion. Wat een prijs niet deze uitsturing. Ja, Er is niet op normaal. alle Welke is het redenen- mooiste dan? Nou, Ja, ik vind deze de mooiste. Ja, ik Mooie Geert Jelle als deze Dit is, kaart. dit is de enige die te kopen is nog straks, hè? Ja, dat is wie. Ja, deze, Morgen dit is echt- hebben we het er officieel presenteerd. Dat wordt een hele ik weet er iets van. Oh. En dat wordt een hele bijzondere dag. Oké. Ik weet meer dan dat Sherida Oh. weet. Ai. Nou, ik ben benieuwd. Dat Wel wordt- jammer dat je er niet bent. Ja, daar baal ik wel een Ja. beetje van, ja. Ja. Jongens, we zitten haast aan het eind van de uitsturing. We hebben nog wat vragen van hakers binnenkregen voor die Sherida. Te beginnen met die van Remco. Die vreegt: zou Sherida na haar carrière iets kunnen betekenen om het niveau van het meiden- en vrouwenvoetbal in Friesland omhoog te brengen? Zo ja, wat zou ze willen of kunnen doen? Nou ja, dat denk ik wel. We hadden het net over het trainersvak. Dat lijkt me heel leuk. Maar het lijkt me ook leuk om binnen een club het vrouwenvoetbal neer te zetten. Dus te leiden, hoe gaan we de vrouwentak beter neerzetten binnen een club. Dat lijkt me ook heel erg leuk. Je hebt toch wel die ervaring. En binnen het Je vrouw... technisch directeur dan? Ja, dat lijkt me wel, ook wel weer leuk. Ja, daar sta je ook niet elke dag op het veld. Kijk, dat heb ik natuurlijk, doe ik al heel lang. Maar wil ik dat nog? Omdat ik ook mijn kinderen heb. Ben je nog meer van huis? Dus ja, soms stel ik me de vraag van, tuurlijk, ik wil die papieren halen. Maar wat ik ga doen in de sport of in de voetbal sowieso, dat is nog even de vraag. Nou ja, Remco zou dus graag willen dat ik in Friesland wat budgetten krijgt Ja. voor het famkes en vrouwensvoetbal. Dan een vraag van Peter. Sherida, we horen al een tijdje over je ambitie om trainer te worden. Je hebt zo te lezen ook al behoorlijk wat trainersdiploma's behaald. Maar wat zijn de volgende stappen in de praktijk als trainer? Hebben we het eigenlijk al gehad, hè? Ja, precies. Hebben we beantwoord, toch? Na de carrière gist onderslag met Ja. de diploma's en maatwerk. Dan nog een vraag van Iene Arjen de B. Sherida, waarom was er nooit komen als ik presenteer je? Terwijl anders zit er in je keer en dan komt er niet een keer vol. Ja, Arjen, dan moet je echt aan jezelf vragen. Maar dat komt wel Andor, denk ik. Maar volgende keer kom ik bij hem ook. Ja, hij stiert op de lange latten en is er volgende week weer. Ja, dan is het alweer Safir. Dan is deze historische uitsturing Ja. oneinkaam. Ben je wat tevreden, man? Ja, wat mooi. Ja, was leuk, toch? Ik vond het bijzonder om met die aan de tafel te zitten en over voetbal en andere dingen te praten. Ja, Ja. het is een Hartelijk schande dat ze 4 voortwennest. En dan is Emmen die is heel voort. Maar ja, en dat is natuurlijk zo'n drok lim hast. Want Ja. we zoen die je graag vaker gaat. Nou ja, dat kan wel hoor. Ik heb nu gezien hoe het is. En als Ja. ik in Sneek ben, dan kan het wel. Ja. Maar het is normaal om 1:30, toch? Ja, dus dat is voor die dan wat lastiger. We nemen nou wat letter op. Nee, inderdaad. maar wij zorgen ervoor dat we echt flexibel binnen in aanvang. En wij jouwen de momenten dat Arjen de Boer net presenteert. Ja. precies. Ja. Misschien is dat het handigst. Dat we die Omroep agenda's Friesland hartstikke biedt gewoon maatwerk aan. Ja, Juist. Van Zo Sherida. zijn wij hè, als Ja. Friesen. Ja. KNVB, het kan dus wel. Wij eindigen hier traditioneel bij de oertinkings. De mast kiezen, we komen er net op waarom. Geert, we beginnen met die. Ja, kom op. Lasse Norris of Dylan Vente? Nou, wat dacht je? Noras. Noras. Ja, als je scoort mag je blijven staan. Het Geert Jelle krijgt dit lijn. Nou, dan in het verlengde. Geert Jelle, Tony Rulke of Jort van der Zanden? Allebei, maar net zeker. Nee, dat mijne. Mast kiezen. Maar dan moest het vragen... Voor de spits. Spitspositie. Ja. Spits, ja, spits. Van der Sande. Van der Zanden. Sherida, na die carrière, trainer of toch technisch directeur? Dat is ook moeilijk. Eerst trainer, denk ik. Daarna misschien wel technisch directeur. Toch wel. Ja. Ja, of andersom. Als de kinderen groter zijn, snap je? Dan heeft ze wat meer tijd. heb ik Is er wat meer een tijd. veld op. Ja, dus Ja, we gaan het zien. Nemen we genoeg maar dit antwoord hier? ja bij Sherida wel. Ja? Ja. Volgende keer doe ik dan 1, goed? Ja, dan Ja, dan dit mag was de de volgende eerste keer echt keer. Ja, kiezen. Ja, precies. Ontzag je deze historische aflevering van de Sportcast.
Hopelijk was dus weer eens komen. Nou ja, dat hebben we al tikt. Dat komt dus geregeld. heel goed. Voor nou in elk geval dank dat je er wist. Een heel soort willen. Morgen bij de boekpresentatie Dankjewel. in Snits. Tak om weekend laten we hopelijk in de podcast 3 minuut komen. Hoe en wat dat zit. Daar hoor hopelijk tak om weekend meer. Geert Jelle, ik dank voor die komst. Geert, dank voor die komst. graag gedaan. En Sherida, nog eens dank voor die komst. En tak om weekend. Hoi.